on essaie d'informer et de sensibiliser toute la population autour de la question de la mère célibataire. Et dans le cadre de la chaîne multisectorielle, on en discute aussi. Men probeert vooral zeg maar, de zaken die we bespreken bewust te worden van de positie van de celibataire vrouw en we maken goed gebruik van wat wij denken in de netwerken. Et je dois dire quelque chose de très important. Sa Majesté, lorsqu'il a inauguré le centre, c'était dirigé vers cette catégorie de femmes qui vivent dans la précarité. C'est ces femmes-là qui ne sont pas Op het protégées. moment dat zijn majesteit hier het centrum heeft geopend, is duidelijk dat het ging juist om de vrouwen die in een precaire situatie verkeerden. Donc moi je pense que la raison d'être de ce centre, Sa Majesté en avait envoyé un projet, on voulait créer un centre d'hébergement. En men heeft altijd, het is ook vanaf de eerste dag de bedoeling geweest dat het een centrum zou zijn van hébergement, van Et j'avais envoyé le projet à toutes les ambassades, pensant que c'est les ambassades qui pouvaient comprendre un petit peu mon point. Hij zet het hele project ook opgezocht naar alle ambassades. En ze hoopt dat de ambassades begrip zouden hebben voor hetgeen hier gebeurt. Et bien, il n'y avait aucun retour jusqu'au jour où Sa Majesté est passé par là pour poser la première pierre pour construire ce centre. Het is heel belangrijk geweest dat zijn majesteit zelf de eerste steen gelegd heeft. Nou, nee, ze heeft gezegd dat dus ze had ambassades gevraagd om ondersteuning. Ja. En ze heeft van geen enkele ambassade steun gekregen totdat de majesteit de eerste steen heeft gelegd. Donc moi je considère qu'il y a une volonté politique, c'est-à-dire ça vient de Sa Majesté, il veut mettre à la disposition de ces femmes ce genre de centre. Dat is een duidelijke politieke wil, zeker van de kant van de majesteit. Ce qu'il cherchait Sa Majesté, c'est les associations, Hij zoekt les leaderships. Ja. Voilà, lorsqu'il a trouvé un leadership, eh ben, il a répondu favorablement. Op het moment dat hij dat gevonden heeft, reageert hij gunstig. Ik denk dat ik dat van mevrouw goed begrepen heb en ook dinsdag is dat zeer uitvoerig aan de orde geweest. Daar komt iets helemaal. Ik zou echt graag ook profiteren van haar kennis en haar ervaring. Op het niveau van de individuele hulpverlening. Bijvoorbeeld wat mevrouw kan doen voor deze ongehuwde moeders of voor in situaties van dreigende huwelijksdwang. Wat haar mogelijkheden zijn. Quelles sont votre possibilité dans le cas où une femme a plus ou moins forcé d'entrer en mariage? Le mariage forcé, Ja. le mariage forcé est déjà interdit par la loi, si on veut appliquer la loi. Maintenant, c'est un problème d'application. Le juge, il a ce pouvoir-là. Est-ce qu'il le fait? Ça, il continue à marier les mineurs, qui reste encore une exception. Het is verboden, echt een kwestie of de recht misschien de wet goed toepassen. Het is ook bijzonder bij minderjarigen. Le ministre a demandé quel peut être le rôle du centre dans ce type de cas de mariage. C'est informer les jeunes sur ce droit-là. Parce que les filles, les mineurs, ne sont pas toujours informées. Elles pensent que le père continue à avoir ce droit pour marier. Bijzonder de minderjarigen zijn slecht geïnformeerd, dat altijd de vader het recht heeft. Dus informatie is punt 1. Même à 18 ans, le père il continue à marier la fille. Ça c'est la tradition. Maintenant, si les filles sont informées, bon, elles vont peut-être utiliser leur droit. Zelfs als je 18 jaar bent, gaan vaders nog door met dat huwelijken, terwijl eigenlijk je nog minderjarig bent. Mensen moeten echt geïnformeerd worden over hun eigen rechten op dit punt. La tradition, elle pèse, ça il faut le reconnaître. D'ailleurs, il y avait un sondage lors des débats sur la Moudouana. La plupart des Marocains étaient contre la nouvelle Moudouana à cause de la tutelle. Il conçoit mal, le père conçoit mal que sa fille ramène un bonhomme et se marie toute seule. Ça, c'est le poids de la tradition. Ze hebben een sterk gewicht van de traditie. Ze hebben dus peilingen gehouden voor het inderdaad werking trouwt. En de meerderheid van de mensen waren eigenlijk tegen. Dus je kunt zich nog steeds niet goed voorstellen dat je als vrouw zelf nee kan zeggen tegen me. Mais la loi, elle a réglé ce problème-là. À 18 ans, elle peut se marier toute seule, enfin toute seule, c'est-à-dire en tant que majeure, elle a le droit de se marier. En tant que mineure, la règle c'est 18 ans,
L'exception, c'est moins de 18 ans, sauf que le texte n'a pas déterminé le seuil de la minorité. Zegt dat de wet is eigenlijk heel duidelijk, 18 jaar zou een huwelijksfouten en onder de 18 jaar kan het ook. Alleen is niet helemaal duidelijk wat de ondergrens ligt van de minderjarige. En ik heb dinsdag begrepen dat het enkel kan in uitzonderingssituaties, maar dat die erg loyaal worden toegepast. En il a compris